contact hebben. Ja. Welzalig hij die de God van Jacob tot zijn hulpe heeft, wiens verwachting is op de Heer, zijn God. Het is deze tekst die geschreven staat boven de rouwkaart die wij verstuurd hebben en die we hebben ontvangen van Sjoerd Faber. De Witmarsum geboren 25 april 1922 en overleden in Franeker 6 januari 2021. Na een lang huwelijk met Jeltje Schoon, die overleden is op 20 juli 2012. Het is deze uitnodiging die ons hier deze middag bij elkaar brengt. Om afscheid te vieren. Met de nadruk op vieren. Want wij mogen terugkijken op een rijk en een gezegend leven. We zingen gezang 1 als intochtslied. Laat ons stil bidden. En ook voor dit uur van afscheid spreken wij uit dat onze hulp is in de naam van de Heer, die hemel en aarde gemaakt heeft. Genade zij u en vrede van God onze Vader en van de Heer, Jezus Christus. Amen. We zingen ons psalmgebed. Er wordt door een
zanggroep uit de familie. De eerste 2 coupletjes gezongen. Ik lees het tussenliggende stuk en daarna wordt vers 5 gezongen. Zelfs al ga ik door een dal van diepe duisternis, ik vrees geen kwaad. Want gij zijt bij mij. Uw stok en uw staf die vertroosten mij, gij richt voor mij een dis aan, voor de ogen van wie mij benauwen. Gij zalft mijn hoofd met olie, mijn beker vloeit over. We willen Sjoerd Faber gedenken. We doen dat op verschillende manieren. Door te luisteren naar gedichten, verhalen, naar een tekst, naar een herinnering. Maar we gaan eerst het licht ontsteken. Het gaat vandaag over 2 kleuren. Over donkerrood, maar bovenal gaat het over wit. Ik heb daarom ook de witte strik naar voren gedaan, omdat die past bij een viering als deze. Wit is ook het licht van de kleur van de kaarsvlam, oranje, vooral ook wit. En we willen Paken, dus oude Paken, graag in dat kaarslicht, in dat witte licht zetten. En daarom wil ik graag aan alle achterkleinkinderen vragen of die zo direct naar voren willen komen. Er is ongetwijfeld één die even wil meehelpen. Daar liggen de kaarsaanstekertjes, de aanstekers. Die steken we direct aan de grote kaars. En dan mogen jullie allemaal om de beurt een klein lichtje voor Paken Sjoerd aansteken. Zeg, we beginnen daar achterin en dan lopen we zo langzamerhand achter elkaar langs. Kom er maar bij. Alle achterkleinkinderen mogen een lichtje aansteken. Kom maar naar voren.
Jezus zegt dat hij hier van ons verwacht dat wij zijn als kaarsen brandend in de nacht. En hij wenst dat ieder tot zijn ere schijnt. Jij in jouw klein hoekje en ik in het mijn. Wij luisteren naar een gedicht van Hanneke. Lieve Baken, 98 jaar, zo vol in het leven. Zoveel gezien, zoveel meegemaakt, maar bovenal zoveel liefde gegeven. Iedereen bij elkaar, dat vond je zo fijn. Zo dankbaar voor alle kleine dingen. Met je mooie verhalen, wat genoot je daarvan? Maar wij nog veel meer. Dag lieve Paken, tot ooit. Een tuut en een dikke kroep. In vol vertrouwen op reis naar Peppe. In alle liefde, het ga je goed. Namens de familie wil Dirk een in memoriam uitspreken. Memorandum Sjoerd Faber. Tot voor kort heette dit stuk Levensloop Sjoerd Faber. Bestemd voor medewerkers van Saxenoord. Geschreven door Jitske. Het kan snel veranderen. Ik maak er nu gebruik van, overgezet in de verleden tijd. Heid werd geboren op 25 april 1922 in een liefdevol maar heel arm arbeidersgezin in Witmarsum. Hij was het derde kind, de eerste zoon. Uiteindelijk bestond het gezin uit vader Hessel, moeder Jeltje, 5 meisjes, 4 jongens en 1 doodgeboren kindje, een meisje. Eén broer overleed rond zijn 40ste aan een hersentumor, dat weten we nog wel. Behalve Heid zijn er ook nog zijn jongste broer Fedde en zijn jongste zus Peti in leven. Ze hadden vaak honger. Het kwam regelmatig voor dat ze naar bed werden gestuurd met niks meer in de magen dan wortel en koolraap. Nadat Heid van de lagere school afkwam, ging hij werken. Hij werd lietsveind, het zal wel iets van aankomend knecht zijn, boer bij de boer toen hij 13 jaar was. 13 jaar. Hij ging bij de boer in de kost, zodat thuis een mond meer gevoed hoefde te worden. Het was zwaar voor een jongen van 13. Niet thuis wonen, om 4 uur 's morgens het land in te moeten en helpen met melken. Hij heeft bij verschillende boeren langere of kortere tijd gewerkt. Onder andere boer Sinema en boer Brouwer. Soms met veel plezier en sommige boeren waren zo lastig dat het daardoor geen pretje was. Voor de oorlog leerde hij Jeltje Schoon, geboren 13 oktober 1924, kennen. De vrouw waar hij later een lang en goed huwelijk mee zou hebben en die de moeder van zijn 7 dochters en 1 zoon zou worden. Ze zijn 63 jaar getrouwd geweest. In de oorlog is Heid ondergedoken, maar opgepakt. En moest hij naar het strafkamp Ide, waar dwangarbeid moest worden verricht en veel emotionele momenten heeft beleefd. Een van de heftigste dingen was dat 2 van hun medegevangenen het niet uithielden en probeerden te ontsnappen. Ze werden voor hun ogen doodgeschoten. Op zijn kamer staat een asbak die hij daar in de loopgraven heeft gevonden en die hij altijd bewaard heeft. Over die hele periode is een paar jaar later een boek geschreven, Spitten voor de vijand. Dat zal u wel bekend zijn. Heid is hiervoor verschillende keren geïnterviewd door de schrijver Erik Dijkstra, evenals de andere toen nog in leven zijnde medegevangenen. Zijn aandeel staat ook in dat boek beschreven. Het boek ligt op zijn kamer. Hierover is later ook een tv-documentaire gemaakt bij Omroep Friesland. Heid was hier ook bij aanwezig. Ze hadden daar een verschrikkelijk bar bestaan en Heid kon er soms emotioneel over vertellen hoe bijzonder hij het vond en hoe dankbaar hij nog altijd was dat toen zijn verloofde regelmatig de barretocht op een oude krakkemerige fiets met cussiebanden maakte om hem te bezoeken.
en wat extra eten te brengen. Ze woonden toen onder Achlem, een zeer barre en lange en in de oorlog zeer gevaarlijke tocht en een enorme opsteker voor Haid in die zware tijd. Na de bevrijding hebben ze zo goed mogelijk hun leven weer opgepakt en zijn Haid en hem getrouwd op 14 mei 1947. Ze hadden woonruimte nodig en bij Arem was een boer die een ervaren knecht zocht en die een arbeidershuisje had. Daar is Haid gaan werken en ze zijn in dat huisje gaan wonen. Maar met het groter wordende gezin werd het huisje te klein en hebben ze het gekocht met het buurthuisje. Daar is toen 1 huis van gemaakt waar ze lange tijd hebben gewoond en waar alle kinderen zijn geboren. Hier is heel veel over gepraat. In die tijd was het zeer ongebruikelijk voor een boer en arbeider om een huis te kopen. Laat staan 2 huizen en het ook nog te verbouwen. Ze hebben het toen ook wel even zwaar gehad, maar ze waren bijna zuinig en hardwerkend. En achteraf was het een beslissing die hun heel veel goeds heeft gebracht. Bij het huis was een grote groentetuin, waar van alles werd gebouwd en waar we altijd met z'n allen door werden gevoed. Men was druk met zo'n groot gezin. Ze naaiden veel, breiden, van alle en de kleren voor onszelf. Ze hebben samen altijd hard gewerkt om hun kinderen een goed bestaan te geven en dat is gelukt. Iedereen is goed terechtgekomen. De kinderen waren Haid zijn grootste trots en geluk, tezamen met talrijke klein- en achterkleinkinderen. Bij de boer veranderden de werkzaamheden behoorlijk en waren er steeds minder mensen nodig. Was het eerst zo dat ze soms met z'n achteren op het land stonden, wat veel gezelligheid bracht. Uiteindelijk was Haid vaak alleen nog de enige werknemer en dat was minder gezellig. Toen hij midden 40 was, werd er een allround medewerker gevraagd voor de buitendienst bij de gemeente Wonsterdeel. Zijn vader had hier de laatste jaren van zijn werkzame leven ook doorgebracht en stond zeer goed aangeschreven. Dus Haid hoefde niet veel te doen om in aanmerking te komen voor die baan. Hij heeft hier met veel plezier 18 jaar gewerkt tot hij op zijn 62e met de fut ging. In de zomer wegen asfalteren, in de winter oude panden slopen en alle voorkomende werkzaamheden, zoals snoeien. Ook hoorde het bij zijn werk zout te strooien als het glad was. Dat was voor ons allemaal niet een leuke tijd. Het gebeurde vaak dat we gezellig bij elkaar waren met bijvoorbeeld een verjaardag, Sinterklaas, kerst, oud en nieuw. En dan kreeg hij berichten dat er gestrooid moest worden en dan moest hij onmiddellijk weg. Als ze de oude panden gingen slopen, kwam er vaak asbest tevoorschijn. Het was toen nog niet bekend dat het schadelijk was. Ze gingen dat dan opbranden, want dat knalde zo lekker. Het is achteraf heel bijzonder dat hij hiervan nooit merkbare gevolgen heeft ondervonden. Ze hebben lange tijd in hun verbouwde woning gewoond, een paar kilometer buiten het dorp Arem. Toen de meeste kinderen waren getrouwd, zijn ze in het dorp gewoond. Ze hebben enorm genoten van de tijd dat ze samen thuis waren. Ze kochten een bootje en gingen daar veel mee op pad om te vissen. Gingen samen fietsen, naar de kinderen en de kleinkinderen oppassen. Verder zijn ze 4 keer naar Canada geweest om daar familie en vrienden te bezoeken. Een paar keer een rijreis gemaakt en een busreis naar Oostenrijk. Men wilde altijd heel graag op reis. Hij stribbelde altijd tegen. Maar als ze een keer weg waren, genoot hij het bijna het meest. In 2000 zijn ze samen in Saxe-Staten komen wonen, waar ze altijd met veel plezier hebben gewoond. Verder bleef hij heel actief, vrijwilligerswerk, hij fietste veel en graag. En een schoonzoon en dochter hebben een chocoladefabriek in Achlem, daar heeft hij heel veel geholpen. Hij genoot daar zo van, hij zegt wel eens, wat zou ik graag willen, dat ik dat nog steeds kon. Vandaar dat hij ook graag veelvuldig repen chocola uitdeelde die in de fabriek Klaver chocola gemaakt werden. Hij was enorm trots op
zoals hij trots is op zijn nageslacht. Hij is tot op hoge leeftijd erg heel actief gebleven en vond het erg moeilijk te accepteren dat het door zijn slecht gezicht niet meer mogelijk was. Je deed hem een enorm plezier als je een stuk met hem ging wandelen en hem later vroeg of hij aardappelen voor hem wilde schillen. Hij klom ook nog een paar keer per dag op zijn hoofdreden om een paar minuten te fietsen. Hij wilde graag erg nuttig zijn en bezig. En hij moest een beetje in de gaten gehouden worden. In maart jongstleden moest de klok worden verzet en is hij op een stoel geklommen om de klok te verzetten. Als hij iets in zijn hoofd had, moest het altijd meteen. Toen we op hem gingen mopperen dat dat echt niet meer kon, zei hij, ik zou niet weten waarom niet. Je klimt erop, zet de klok goed en er weer af. Ja, maar als je dan valt met stoel en al, dan ga ik toch weer staan. Hij is de laatste jaren ook best vaak gevallen. Meestal omdat hij nog steeds erg gehaast was. Maar wonder boven wonder was er nog steeds niks ernstigs gebeurd. Nou, dat blijkt. Dat kwam waarschijnlijk doordat hij altijd zo actief is gebleven, ondanks zijn hoge leeftijd. Lichamelijk ging het nog prima. Hij werd alleen ernstig beperkt door de ogen en later ook door zijn afnemend gehoor. En dat kon hij niet of nauwelijks accepteren. Toen men ongeveer 70 was, kreeg ze borstkanker en is er een borst geamputeerd. Een spannende tijd. Maar het is daar nou nog lang goed gebleven. En ze hebben van hun leven genoten tot men in 2011 alsnog uitzaaiing in haar bosom kreeg, waaraan ze op 20 juni 2011 na een paar moeilijke maanden is overleden. In Badding in Harlingen. Hij heeft op tv altijd heel graag gekeken naar tenniswedstrijden, tot hij dat door zijn slechte ogen niet meer kon volgen. Hij hoorde nog wel graag wie er gewonnen had. Hij kon op zijn tijd ook erg genieten van een jonge jenever in de avond, waarvan hij stevast wel een voorraadje had. Tot slot, en dat niet in het minst belangrijk, Haidt is geboren in een gereformeerd gezin en het geloof is altijd heel erg belangrijk voor hem geweest. Wat ook mogen blijken uit het feit dat hij stevast aan het einde van het jaar, ja, oudejaarsavond, een gedeelte uit de Bijbel aan ons voorlas. Hier wil ik het maar laten. Geloof me dat we samen heel veel aan de koten zouden kunnen vertellen, maar dat is er nu niet de tijd voor, denk ik. Haidt, bedankt voor uw leven, door God geschonken en door ons gedeeld. Dankjewel, Dick. Waar zit Ivo? En Egbert. Oh, dat zijn jullie twee. Jullie zouden ook iets doen, hè? Ja, kom er maar bij. Wat denk je, lukt dat zo bij de microfoon? Pak hem er maar even af. Kijk, dan moet ik even om. Gaat helemaal goed. Doe maar. Dag lieve oude Paken. Even met je praten wilden we nog wel een keer, maar dat kan nu niet meer. Een dikke knuffel van ons maakt je altijd heel blij, maar dat is er nu ook niet meer bij. We konden je nog 1 keer zien. Dat was best een beetje spannend misschien. Een beetje bleek om je neus, maar verder nog net zoals altijd. Dit was echt het moment voor afscheid. We voelen nu heel veel verdriet, want jij bent er nu niet. Je bent weer bij al de weppen en daar is het vast heel fijn, al wilden wij dat je hier nog bij ons zou zijn. Met een lach en een traan gaan wij hier zo weer vandaan. Lieve Alde Paken, we gaan je missen. En ook al zeggen we vandaag gedag, weet dat je altijd in ons hart wonen mag. Helemaal goed, dankjewel. Sjoerd Faber was een zoon van Hessel Faber. En Hessel is een zoon
Sjoerd. En dan is er weer een Sjoerd en dat is weer een zoon van Hessel. En die laatste, die wil ik graag hebben, hiervoor. Die zou nog iets zeggen. Hessel van Sjoerd. Ja. Paak Sjoerd, man, wat ben ik trots. En verdrietig tegelijk. Misschien krijg ik zoals Jo. Vanaf het moment dat ik hoorde tijdens Oud en Nieuw dat Paak Sjoerd in het MCL Leeuwarden lag, was ik gestrest en bang. Bang om hier weer te staan. 6 dagen ben ik bang geweest voor het bericht wat zou gaan komen. Ik nam het mezelf kwalijk dat ik geen afscheid heb kunnen nemen van Paak Sjoerd. Tenminste, dat dacht ik. In de nacht van 5 op 6 januari heb ik uitzonderlijk gedroomd. Ik droomde dat ik samen met Paker Hessel in het bos liep. Welk bos of waar, daar heb ik geen idee van. Na het praten over het leven en over Paker Sjoerd kwam ik een kist tegen in het bos. Met een open deksel. Ik zei tegen Paker Hessel, kijk daar, er staat een lijkenkist. We liepen erheen en ik zag iemand in die kist liggen. Tot mijn grote verbazing was het Paker Sjoerd. Hij lag daar te rusten. Hij had geen pijn, helemaal niks. Er was alleen stilte. Na een tijdje werd het koud in het bos en ineens was ik alleen. Er verscheen een mist en ik keek op me heen en ik dacht, wat gebeurt hier nou eigenlijk? Toen ik me naar de kist keek, waar Paker Sjoerd in lag, zag ik dat zijn ogen open waren. Toen stond hij op en nam mij mee door de mist. Al wandelend met Paker Sjoerd door de mist, zag ik hem veranderen naar een jonge, sterke en gezonde kerel. Na de wandeling kwamen we uit op een kleine boerderij. En daar zagen we een jonge vrouw werken. Paker Sjoerd vroeg aan mij, wist ik waar dat is? Ik zei nee, Paker, maar misschien is dat wel Beppe Jeltje. Hij zei ja, beste jongen, als de krijg zo hard wist als ik, dan zul je geest weer omgaan voor de mooiste herinneringen van je leven. En die zist weer op mij beleven. Want als het deeg is, dan komt net in een veldjacht te staan. Nee, dan komt er een mist die weer ombrengt naar vroeger. Toen ik naar deze droom wakker werd, keek ik op mijn telefoon. En op dat moment las ik dat Paker Sjoerd overleden was. Ik was in tranen. Maar ja, dat is logisch. Maar ik was ook verbaasd. Ik heb in mijn droom afscheid kunnen nemen van Paker Sjoerd. En dat was mijn grootste wens. Bedankt voor alles, Paker Sjoerd. Rust in vrede en je bent u het eer, maar nooit u het hart. We luisteren naar opwekking 125, Heer, ik kom tot u.
bidden om het licht van Gods Heilige Geest bij de opening en de overdenking van zijn woord. Heer, en zo trekt er een leven aan ons voorbij. Veel dierbaars. Zoveel herkenbaars. Zoveel karakteristieks. Wij danken u, Heer, voor alle rijkdom die in het leven van Sjoerd Faber heeft gescholen. Er was een briefje waar wat liederen op stonden en een tekst. We willen nadenken over die tekst. Een moeilijk profetisch woord met een geweldig perspectief. Heer, wil dicht bij ons zijn met uw geest. Als wij lezen en overdenken. Wil bij ons zijn in een hart van ieder van ons, want elk op onze eigen manier verwerken wij dit verlies. Heer, stuur ons maar een engel. In Jezus' naam. Amen. We gaan lezen uit de Heilige Schrift, Genesis 28. Jacob vertrok uit Beersheba en ging naar Haran. En hij bereikte een plaats waar hij bleef overnachten omdat de zon ondergegaan was. En hij nam een van de stenen van de plaats, legde die onder zijn hoofd en ging op die plaats slapen. Toen droomde hij, en zie, op de aarde was een ladder opgericht, waarvan de top tot aan de hemel reikte. En zie, engelen Gods klommen daar langs op en daalden daar langs neder. En zie, de Heere stond bovenaan en zei, ik ben de Heere, de God van uw vader Abraham en de God van Isaac. Het land waarop gij ligt zal ik aan u en aan uw nageslacht geven. En uw nageslacht zal zijn als het stof der aarde, en gij zult u uitbreiden naar het westen, oosten, noorden en zuiden. En met u en met uw nageslacht zullen alle geslachten des aardbodems gezegend worden. En zie, ik ben met u, en ik zal u behoeden overal waar gij gaat, en ik zal u wederbrengen naar dit land, want ik zal u niet verlaten, totdat ik gedaan heb wat ik u heb toegezegd. Toen Jacob uit zijn slaap ontwaakte, zei hij, waarlijk, de Heere is aan deze plaats en ik heb het niet geweten. En hij vreesde en zei, hoe ontzagwekkend is deze plaats. Dit is niet anders dan een huis Gods. Dit is de poort des hemels. De volgende morgen vroeg nam Jacob de steen die hij onder zijn hoofd gelegd had, stelde die tot een opgerichte steen en goot er olie bovenop. En hij noemde die plaats Bethel, maar tevoren was de naam der stad Lus. En Jacob deed de gelofte, indien God met mij zal zijn en mij behoeden zal op deze weg die ik ga, mij zal geven brood om te eten en kleren om aan te trekken, en ik behouden tot mijn vaders huis wederkeer, dan zal de Heere mij tot een God zijn. En deze steen, die ik tot een opgerichte steen gesteld heb, zal een huis Gods wezen. En van alles wat gij mij schenken zult, zal ik u stipt de tienden geven. Wij luisteren naar Johannes de Heer 33.
Kom toch en laat ons tezamen richten, zegt de Heer. Al waren uw zonden als scharlaken, zij zullen wit worden als sneeuw. Al waren zij rood als karbozijn. Zij zullen worden als witte wol. Als gij gewillig zijt en luistert, zult gij het goede des lands eten. Lieve familie, kinderen, kleinkinderen, achterkleinkinderen. Gemeente van onze Heer, Jezus Christus. Kan het nog? Kan het nog? Dat lijkt de Heer te vragen in die profetentekst. Kan het nog? Weet je wat? Laten we erover praten. Laten we het recht zetten. Laten we erover discussiëren. Laten we kijken of het nog kan worden rechtgetrokken. Hoe het was op de Sinaï. Ik, jullie God, jullie mijn volk. Hoe ik jullie leerde en je de richtingwijzers van de Torah meegaf voor het leven. Kan het nog? Waarom is alles zo scheef getrokken? Waar worden wees en weduwe, waar worden de naasten en de vreemdelingen nog hoog gehouden bij jullie? In het eerste hoofdstuk van de profetie van Jesaja, lees het er thuis nog maar eens op na. Schreeuwt God het uit. Jullie denken dat je met een goed offer, met een ritueel wel weer recht kunt breien. Maar ik verdraag het niet langer. Roept God uit. En dan in onze tekst laten we erover praten. Laten we het wegen. Laten we het recht breien. Wat denken jullie? Wat denken jullie? Is het ooit nog recht te trekken? Kan al die zonde, kan alles wat zijn doel zo heeft gemist, ooit nog van kleur verschieten? Wordt wat scharlaken is, ooit nog als witte sneeuw? En wat karmozijn is, kan het ooit nog worden als witte wol? En blijkbaar heeft God nog de hoop niet opgegeven. Als jullie gewillig zijn, wordt er dan vertaald. Als jullie goedwillend zijn, als jullie aanvaarden, als jullie verlangen, als jullie jezelf overgeven. Allemaal mogelijke vertalingen van dat ene Hebreeuwse woord. Dan is daar een woonplaats voor jullie in het land van melk en honing. Het is deze tekst die Sjoerd Faber op een briefje heeft opgeschreven, bestemd voor vandaag. Het is blijkbaar niet hopeloos, het mensenleven, maar het is vol van hoop. Als je gewillig bent, als je luistert, als je gehoorzaamt aan wat je aan levenslessen hebt meegekregen, dan ga je een gezegend leven tegemoet. De achterliggende vraag hier is, hoe blijft ons leven in balans? Hoe bleef Sjoerd Faber zijn leven in balans? Bleef het in balans? Heeft Sjoerd met Jesaja geloofd dat het kon? Dat door Gods werk en aanwezigheid heel dat mensenleven, ook dat van jou, van kleur kan verschieten?
zonde niet de baas is. Zonde? Is dat niet een ouderwets en misschien ook een wel wat weerzinwekkend woord? Zonde? Dat is toch een woord niet meer van deze tijd. Zonde, dat is dat je je richting kwijt bent. Dat je als verdwaald doorgaat. Dat je je levensdoel kwijt bent. Dat er van alles in je leven is dat in onbalans is. God de Heer zette voor zijn volk het levenspad uit. Hij gaf hen de Torah. De richtingwijzer betekent dat. En hij leidde hen door de woestijn en hij bracht hen in een land van melk en honing. En nu? Jullie zijn compleet van God los, brult de profeet. Er kleeft bloed aan je handen. Je viert de offerfeesten op een valse wijze. Hou op! Hou op kwaad te doen. Zoek naar balans. Doe recht. Doe recht aan wees en weduwe en vreemdeling. En dan die tekst. Jesaja 1 vers 18 en 19. Het kan. Het kan. Dat ons doelloze leven van kleur verschiet en dat zonde, dat doelloosheid en dwaling niet langer de baas is. God roept een verlangen in ons omhoog. Wees gewillig. Aanvaard. Geef je eraan over. Heel je leven kan van kleur verschieten in dit geloof. Heb het goed in het levensland. Als je durft te dromen, is God voor jou een schuilplaats en een haven. Piet Brouwer heeft dit in zijn oude vriend herkend. Hij schreef, Sjoerd van Dij heb leerd om een schoenen te maken, tjen Rijn en Huddewien. Van jou heb ik geleerd een veldschelf te maken, van riet tegen wind en regen. En zo, schreef Piet, is het ook in het werkelijke leven. Om onszelf te beschermen moeten we leren een schuilplaats te bouwen. In het open veld. En het open veld staat voor de wereld. Zelfs al is het maar heel primitief, maar een heel klein hutje. Dank je wel, Sjoerd Faber. In het geloof heeft Sjoerd geweten van zijn Heer als hemelse schuilplaats. Het kon. Echt, het kon. Hij heeft het ervaren. Het geloof, de overgave, de aanvaarding van Gods Torah. Het maakt het doelloze in het leven zinvol. Het laat het leven van kleur verschieten. Jacob, de hielenlichter, betekent dat, Jacob. Jacob had zijn broer Esau te pakken genomen. Samen met zijn moeder Rebekka hadden ze Isaac een loer gedraaid. Esau woest, Jacob op de vlucht naar Verwegistan, naar de familie in het buitenland. Daar loop je dan. En de zon daalt in het westen. Daar loop je dan als vluchteling. En het donker valt. Wat zal Jacob al lopend bedacht en overwogen hebben? Wat voor kleur heeft zijn leven nu gekregen? Het wit van de onschuld is wel aardig ver te zoeken, bedrog op bedrog. En nu loopt hij daar los van zijn thuis, los van de zijne. Je zou kunnen zeggen, hij loopt daar in zonde, doelloos. Wat moet u nu nog met zijn leven? Wat voor doel heeft het nog? De nacht komt
hoofd op een steen. Een kale slaapplaats, kaler kan niet. Het is het perfecte symbool voor Jacobs toestand. Hij slaapt, hij droomt. Nee, het is geen nachtmerrie. Het is geen droom vol angst. Engelen gaan de hemelladder op en neer. En van God krijgt hij een belofte. Een belofte over talrijk nageslacht en over gezegend land. Gezegend land. Het kan. Net als bij Jesaja. Gezegend land, dan is het aardse leven goed. En die engelen daar op die hemelladder, die staan symbool voor de kracht van Gods Heilige Geest. Wat zou Jacob hebben gezien? Jacob zag hoe God bij hem was. Dat doen engelen. Engelen laten ons zien hoe God bij ons is. Wat voor boodschappen hebben die engelen gebracht? Hebben ze verteld van Gods liefde? Van de ingetogen en liefdevolle geest van vader Isaac, die hem het leven had geschonken? Was dat misschien die ene engel, Isaac? En van Rebecca, zijn wat overbezorgde en regelzuchtige, maar toch ook echt lieve moeder? Was dat die andere engel en Esau? Was Esau ook een engel? En de kudden met schapen? En het goede leven, wat ze met z'n allen leefden, werd zo die ladderdroom tot een dankgebed voor het door God gegeven leven. God leert ons het leven. Dag in dag uit leert God ons het leven. Dat deed hij ook aan Jacob. Het rijke, zinvolle en goede leven. En het enige wat van ons wordt gevraagd, zegt dan de profeet Jesaja, wees gewillig. Geef je over. Aanvaard. Maak in jouw geest een Bethel. Maak in jouw geest een huis van God. Het kan. Het kan, wist Sjoerd. Het kan. Dat was zijn diepe overtuiging. Dat het leven van kleur verschiet. Dat de zonde, dat de richtingsloosheid, de doelloosheid niet het laatste woord heeft. Niet die geesten in deze wereld, maar Gods geest. En zo waren daar ook in Sjoerds leven die engelen die hem met zijn God verbonden. Die hem de kracht van Gods Heilige Geest lieten zien. Zijn vader en moeder, het gezin van zijn jeugd. Zijn grote liefde, Jeltje schoon, 63 jaar leefden ze samen. Zijn werk, zijn woonplek, zijn gezin waar hij zo van hield en in het latere leven die gemeenschap in Saksenstaten en Saksenoord en jullie als zijn kinderen en kleinkinderen als een grote schare om hem heen en de mensen van de kerkelijke gemeenschap. Zo werd Bethel gevormd in het hart van deze mens. In mijn gedachten zie ik die levensdroom van Sjoerd. Hij heeft er veel over verteld. Veel dankbaarheid getoond. Er waren ook moeilijke momenten. Dat werkkamp in Ide in de oorlog en het verlies zoveel later van zijn lieve vrouw. En zijn slechte gezichtsvermogen. Maar die donkerrode zaken hebben voor Sjoerd Faber de uiteindelijke levenskleur niet bepaald. Hij zag in de droom van zijn leven al die goede gaven die hem vertelden hoe goed God voor hem was. En als hij daarover praatte, dan sprongen soms van dankbaarheid de tranen van liefde uit zijn ogen.
mooi, het leven. Als het je gegeven wordt om er zo van te dromen, je er zo aan over te geven, het zo te aanvaarden. Zo mooi. Het orkest dat hem verraste op zijn 98ste verjaardag dit afgelopen voorjaar. Elke muziektoon die tot hem omhoog steeg, elke muziektoon was als een engel op de levensladder. Ja, dat je hebt mogen leren dat God je schuilplaats en je vreugde is. En dat je dat ook aan de jouwen hebt mogen doorgeven. Dat is wat onze Joodse geloofsgenoten noemen gein. Gein, dat is de hoogste vreugde, genade. En de kleur? De kleur is wit. Wit, de kleur van kerst, de kleur van Pasen. Wit, de kleur van het nieuwe leven. En wij, zoals wij hier zijn, wij gunnen Sjoerd Faber die kleur wit. Eindeloos wit. Amen.
God keek eens in zijn hemels paradijs en heeft daar nog een plaats bereid. Toen keek hij naar de aarde en zag jouw vermoeide strijd. Hij sloeg toen zijn armen om je heen en nam je op tot hem. Zijn paradijs moet prachtig zijn. Hij kent er iedere stem. Hij wist dat jij het moeilijk had. Hij wist van al je pijn. Hij wist ook dat je op aarde nooit meer beter zou zijn. God zag dat de weg te moeilijk werd, de bergen hoog en zwaar. Dus sloot hij je vermoeide ogen en fluisterde: het is goed, kom nu maar. Jouw geliefden waren gebroken, maar je ging toch niet alleen. Een stukje van ons ging met je mee naar het vaderhuis, zijn armen om je heen. Wij luisteren naar lied 470, wat vliet of bezwijk. Getrouw is mijn God. Laat ons danken en bidden. Heer, het kan dat er in ons hart een huis wordt gebouwd waar u kunt wonen. Dat wij zomaar op een plek komen waar dat huis is, dat Bethel. Waar we dromend of wakend opeens u ontmoeten. Waar de kleur van het leven anders wordt. Van donkerrood tot helder wit. Waar we vrede vinden. En liefde. Gein. En vreugde. Wat een rijkdom, Heer. Dat we dat in u mogen ontdekken. Dat u er zo voor ons wilt zijn. Ook nu in dit uur. Wat een rijkdom dat wij hem in ons midden mogen gedenken. Sjoerd Faber die ons dat heeft voorgeleefd. Op de hem
karakteristieke wijze. Soms met vallen en met opstaan. Soms geïnspireerd. Soms dankbaar. Omwille van al uw liefdevolle gaven die hij mocht ondervinden in dit leven. Samen met zijn liefste, samen met de zijnen, met die grote kring van vrienden om zich heen. Heer, wat donkerrood was, ook in dit leven vergeef het. Maak het wit door de liefde van uw Zoon. Het kan, dat mogen wij geloven. Die diepe zekerheid mag ook ons deel zijn, net zoals dat Sjoerd zijn deel was. Hij mocht een schuilplaats bouwen, een huis. En u wilde daarin wonen, ook in zijn leven. We danken u, Heer, voor het leven van deze mens, dat wij de herinneringen warm mogen houden en dat we met elkaar in gesprek gaan om dat te bespreken wat ook zijn leven de kleur wit gaf. Ga zo met ons mee in dit uur van dank. En straks als wij onderweg gaan naar de laatste rustplaats. Zegen ons, Heer, met uw genade. Maak ons gewillig, bereid, liefdevol, aanvaardend. In Jezus' naam. Amen. Wij zingen als ons laatste lied gezang 300.
graag nodig ik jullie uit de kist te sluiten. Wij bidden elkaar Gods zegen toe. Mag de Heere u zegene en behoed je. Mag de Heere u met het licht van zijn antlik beskinnen en u genedig wezen. Mag de Heere zijn antlid naar u stakeren en aan u zijn vrede jan. Amen. Eeuwige God, jou die de namen van haar die in Christus heilige binnen skreund hebben in de palm van jouw hand, ontvang nou Sjoerd Faber in het rijk van jouw heerlijkheid. En verblijd je hem toch dicht bij hem te wijzen, maar je jouw heilige engels hem leiden naar de troon van het Lam, dat er mij apostels en profeten en mij al jouw heiligen de majesteit van Christus ons je mij. Beklaai hem, mij het mantel van de gerechtigheid en schenk hem de vrede van jouw been, om jou, Heid, Zoon en Heilige Geest te loven en te prijzigen in eeuwigheid. Behoed je hem, God, wij vertrouwen op jou. Jou wieze de waarheid leven, bij jou is vreugde, vreugde in oervloed. Behoed je hem, God, wij vertrouwen op jou. Jou wieze de waarheid leven, bij jou is vreugde, vreugde in oervloed. Namens de familie wil ik graag een dankwoord uitspreken. Het is erg fijn dat we hier samen in deze tijd toch dit afscheid hebben kunnen beleven. En er is een dankwoord voor een ieder die al die jaren om Sjoerd Faber heen hebben gestaan. De familie en een ieder die aan hem heeft gedacht. Ook is er een woord van dank voor de zorg in Saxenoord, waar Sjoerd Faber de laatste tijd is verzorgd. De familie wil graag een paar namen even speciaal noemen. Rondom de zorg van jullie Heid en Paken moesten de laatste jaren veel geregeld worden. Jitske en Marijke hebben hierin heel veel betekend voor hun Heid. Bedankt.
En ook de afgelopen dagen is het huis van Jan en Marijke een open huis geweest, waarin een ieder de mogelijkheid en de ruimte heeft gehad om afscheid te nemen en nog 1 keer bij Heid en Paken te zijn. En waar jullie samen deze dagen hebben doorgebracht en deze dienst hebben kunnen voorbereiden. Jan en Marijke, bedankt voor jullie gastvrijheid. Dan is nu het moment gekomen waarop wij jullie geliefde Heid, Paken en naasten naar zijn laatste rustplaats zullen brengen. Sjoerd Faber zal worden uitgedragen door zijn zoon en schoonzonen. En hierin gevolgd worden door de dochters en schoondochter. De kleinkinderen blijven wachten tot ik hen uitnodig om aan te sluiten. Sjoerd Faber zal op de loopkoets naar de begraafplaats worden gebracht. De begraafplaats ligt aan de rand van het dorp. Voor wie dit te ver is om te lopen, die mag met de auto de stoet volgen. Bij de uitgang van de kerk delen Jenny en Renske rozen aan de kleinkinderen uit. En als wij jullie Heid en Paken in zijn graf hebben gelegd, is de plechtigheid afgelopen en kunnen jullie als laatste groet een roos bij zijn graf neerleggen en mij dan volgen. De kinderen zullen als laatsten de begraafplaats verlaten. Willen jullie tijdens dit alles rekening houden met de voorschriften van het RIVM? Binnen een mondkapje op en buiten mag deze weer af. En zowel binnen als buiten in de stoet en op de begraafplaats rekening houden met de 1,5 meter. Mag ik jullie vragen om tijdens het uitdragen, zodra het orgel begint te spelen, te gaan staan en te wachten tot de rug terugkomt en jullie vragen om aan te sluiten in de rouwstoet. Uit respect voor de overledenen vraag ik u om tijdens het verlaten van de kerk en het lopen in de rouwstoet dit alles in stilte te doen.